De versmaring kwam verleden week aan het licht. Het was toen Dutsen door de bouwvakkers van Ballas Nedam die de sloers onlezen. Ja, de jongens die zijn daar natuurlijk vaker mee in aanraking gekomen. Dus op een gegeven moment dan ruik je wel iets verdachts. En je ziet het aan de grondopbouw en dat de grondopbouw verandert. En dan slaan de jongens direct alarm. Om hogere stof in het krekjeert wordt nog onderzocht. De nieuwe sloers komt naast de bestaande Johan Frieso sloers. Dit is voor de recreatieveer de belangrijkste toegang naar de Frieske Marken. De nieuwe sloers is nodig om de capaciteit te vergroten en de lange wachttijden in de Simmerman op te lossen. Het is nog onduidelijk wat de sloerstak om Simmerbroek worden kent door deze tjenslag. Dat hangt af van de omvang van de versmadering. Vraag is of dit net te verstaan wie. Het gebied wat we de ondernemers meedoen hier, dat hebben we onderzocht. Op basis van literatuurstudies. Je hoeft dat geen onleiding om te zitten van hier binnen verdachte locaties. Daar ben ik boemonderzoeken dient. Dat diepte van ongeveer 2 meter is onderzocht. En ik die resultaten hoef geen onleiding om verder onderzoek te doen. En dat er nou wat foon is, dat is een restrisico, zoals we dat dan noemen in de projecten. De provincie draait op voor de eventuele extra kosten.